Welkom, welkom, welkom iedereen. Blessings, Militia, Kubal. Dag Dasha, blessings, blessings. Hi Erida. Blessings, blessings. Blessings. Welkom iedereen, welkom, welkom. Je heet alles nou welkom. Blessings, Heavenly Rose. Blessings, Eve, Orlana. Blessings, Joshua Pansa. Dag Jair Beiren, blessings. Blessy Inas Pientano. Okay. Blessy Kompas Vanessa. Goedemiddag, Heffany. We gaan wachten op maximaal 100 mensen. Of zeg maar minimaal 100 mensen. En dan gaan we beginnen. Even. Oké. Blessy, Blessy, Romea, Shaniqua, Marta, Princess Arancha. Blessy iedereen. Blessy Sabrina. Dankjewel Erida. Blessy Safira. Alles goed? Oké, we zijn al op 80. Which is it? Let me see. Come on. 100 mensen, 100 mensen. Lobi wat tek was ma amen.
tek wasma, kar wasma. Mijn broeder moet dat kar wasma ko in een life. Hoe gaat het met je, Charlene? Alles goed? Blij je te zien. Of blij te zien dat je er bent. Dat je erbij bent. Dag Loriska. Welkom hoor. Mijn Fibo. Ja toch, ik kan door gewoon het snel man. Come on, we zijn er bijna. We zijn er bijna. Nog 4 mensen hoor. Meer mag. Maar nog 4, dat is het 100. Hallo Janine of Sanine. Oh, daar ben ik blij hoor, Dasha. Ik ben blij dat het goed gaat. Praise the Heer. Oké, het is al op 100. En we gaan hoger. So, mi wan bar alas mga bless odi. God zegen. Mi denk je van, hey, mo polite. Mi no tak Nederlands, mo tak Sranato, omdat mi begrijp dat a video door echt like buiten Suriname, buiten a grens, vooral de Franse familie voor, dus daar moeten we rekening houden, we voor rekening naar de smadisi ook toe, want they want verstaan ook toch? En soms steeds dat kan Nederlands dat je maakt moeilijk ging, dus moet tak Sranato, ja? Moet doen mijn best voor tak Sranato. Op de tapafos pressie. Tapafos pressie. Mina sa sa mimtaki, maar ade echt wel mind blowing. Tak a video ki so voor share. Dus mi want tak alas matang sabe participer, alas masa estan share. Mina sa fa mimtaku tangi, wan ade aurok of gado sa we do dus. Mi de you dankbaar, you de share, you de etan share, you de opotrasma ai, mi de you echt dankbaar. Ja, echt. Mi no saf samim taki maar, mi de you dankbaar. Oh, je hoort niets. Oké, was maar even Jeremy tak schrijf je Vergeet actie. Je Jeremy? Hoort iemand me? Hoort iemand me? Hoort iemand me? Was maar Ejere. Oké, nu wel. Oké. Mooi sorry. Dat was het mijn achtergrondmuziek. Het was zeker te luid. Ja, mitak mo taksra ng tongo omdat uw familie na buiten Suriname, Franse en dit maar dat ook toe eluku, dit maar dat ook toe volg. Dus we hebben voor rekening nga dit maar dat. Amen. Tapos pres mi wan tak garotangi, tak mi be makisa vrijmoedigheid fu tak abra a drendisi fu prata drendisi nga you. Jullie garot dankbaar, ja. En op de tweede plaats wil ik jullie ook bedanken. Want tak uno ook tutangi tak ubeng mafushare a video disi nga you lobby wang you mati
Ja, alhoewel ano alasma shi eng ete ma mi bribi taki a video disi a drink otang share. Arkino ano wasma tegi mi na misrefi shi. Ja, en sowieso adren disi o mesma chat mi van hey, ik was bang, ik kon niet slapen, mi no be maar sribi, om een soort san en zo. Maar daarom in het begin, in het voor een video, mi tak inomus vrede. Amen, want we boeken tak gado no gu wang yeye fu vrede. Adu wa yeye fu dekati, ja? De chief gado wa ifele. Ja toch, was een warrior, was een soldier, dus une vrede. Ja? So, a reden voor a live this one of the reden na tak be kisifiere tak een groep mensen, ik had tak een groep usma be ap moeite na a make-up sami be poti. Ja toch, wan bunsaf mi in de heren in Masra, tak nga mi is van hey Fabi, mi kisifiere so mi bepaalde christenen ik klagen abra a make sa you poti. En toen wang lobby mama chat me dan a mama disi takanga mi en asor mi uitleg voor a make-up. Amen. En tot nu toe lekker bedankt. Ik weet niet of ik me sa ku mi want ke tangi takabis de over voor be takanga mi voor ben sor mi sang na baka asan disi. En aladesma sabe tek aanstoot voor a video tapagebied voor een make-up, mi wan accident pardon. Met tek a initiatief, met tek a vrijmoedigheid voor actie of vergiffenis. Want Paulus taki, tak unom de egoïstisch, maar umusu leven mee na nga trouwang. If wasma no eduan sani, asma edweng terwille of ten, ay edweng fu opogado nena hei. Yudi edweng baka je de ook te voor op gadon in heen. Dus mi bem worry kaning nanga des a groepus ma disi. Ja toch? Dus alsjeblieft vergeef me. Tek me in een lobby. Belangrijk bij de a boskopo a boodschap a drink. Sang mi no be po denki tak bekang van elkaar sang bekang go zo viral. Dus mi de gado echt dankbaar. En ook te vergeef me daarvoor hoor, lobby wang alsjeblieft. Take me in een lobby. Want en le fam lop takik ba. Sowieso na mimma te lop tegi mi tak was ma no mone din gado. En inderdaad, af mama disi bet bemoedig me tak hey kijk, is verkeerd wat je doet. Toen had je mi go in atori voor afro Isabel, die ben kier de profeet, dat ik naar de Samsung die sabi do. En eerlijk, ik wil niet gelijk zijn aan een marine spirit. No, that is not my dream. Dat ano sami angry food. Mi want de gelijk aan Jezus. Ja toch? Dus, en ik ben iemand, mina was massa graag met tek vermaning aan. Dus massa sag mi sabi tak mi loop voor, if je vermaan mi momoro loop you. Bika je vermaan mi omdat je wan shi wan bunsan if me. Ja? En sami wan tegi ook toen atak sab gado gi usrefi. Mi ma leer mi tak Fabienne ina gado libi imu sab gado gi egi srefi. Tabile kwa tiner me groei kom abede mi ma sabe begeleid mi ini adinif gado. Abede mi ma sabe takang mi sabe gi ma push afro dis altijd te met hey. We gaan we vaste giwi bediening. Na so ayet mi vaste we op het 2 euro moest de 2 euro moest de voor beggi. Tiener hoor, tiener. Toch? Dus afro dis train mi echt. En mi de gado dankbaar tak mi af so a mana mi say. Want if anobe eng. Mi no anobo make mi klari. Gi amang sa gado pot na mi say. Amen. En di mi trouw. Dan mi masra no. Teka presi en ateke moro hei fu ook toe sai na inimi. Ja? Dus mi want druk allemaal op het hart. Let op tapje ching. Je hebt bepaalde koppig kinderen. Maar mimma, vanaf die mi ap
katak 12 jaar ano inak mi moro. Ma abe wipi mi na nga award of gado. Tem duan perke de san. Afro dat au hou tekst gi. Au tegi me ki go leasing. En ti lease to upala ke fita gado e bepaalde san, bepaalde lease tem be kopper. Zolang mi kanti dof stribi, me drenta kai whip mi. Walisi mi drenta abe whip mi zodanig. Omdat mi be doen sam mi be kopper. Nou wasan dus mi be lop stribi na overdag weet je luiheid. Da abe bal maar mi no beyere. Dan mi vergita hersan dat mi stribi. Geloof me in a drink mi ma whip mi zodanig. Die mi wiki koto mi snikken. Dus mi open me luko tak boy. Kom eens de kelek van sami be kree echt in dat drink. En die mi open die mi tegen dan alafu dat hij mi tak ishi. Daarom mi takangay. Ano mi be wipi na santa ye wipi. Dus ik ben de Heer dankbaar voor deze vrouw. Echt. Een vrouw is, ja man. Petje af voor haar. Ik ben de Heer dankbaar voor mijn moeder. En tak mi be mag vergeet. Jessie ook toe. Ja, dus ja, mi hoop dat alles nou vergeef me. Die aan make-up look. Vergeef me. Vergeef me, ja. Tideneti. Goeiedag mensen. Welkom. Ik zit samen, mis do samen naar mijn masra. En Tideneti, wanneer voor beantwoord bepaalde vragen sa ube kisi. Sowieso, mi wano de ina san disi, maar makandra na nga amang sa gado pot na misi. Dan wanneer voor beantwoord bepaalde vragen sa ube kisi. Amen. Dus dan kan je een beetje dieper op ingaan van de make-up een beetje. Weer. Ja, begin te kijken. Oké. Ja, zie je, dus normaal mi no de was masa epot make-up here, maar adi dat mi tegi mi masra tak today mo make me strip op. Mi make me strip op extra. De mi ba na ate mi tak sa de lang abe pardan. Na mi tegi tak no mi fear for 20 day. Ik wil het doen. Nooit weten dat ik een video beka go so viral of tak so furus ma beka prata video a drink. Dan mi pota make-up. Maar isabi, gado altijd er ook al alasan voor boom. Ja toch? Want eerlijk, toen ik een tiener was, mi beki so a drink wel, abra api story disi voor a make-up. Kan ik katak watching so erover. Pe in het begin altijd mi be verlangen voor sapot make-up, voor ben pot nang rasani, de wil en dat hield ik me bezig met die dingen daar. Dan mi beki so a drink pe mi bes dong in wan saal, wan ruimte, wan lokaal, ja toch, like scoren zo. En terwijl ik ben zo in a ruimte, dat alles maar beki so wan pis papier ik ben like je make wan tentamen zo toch, je make repetitie zo. Dan mi beki de wan voor mi, dan mi ben veel, na 60 vragen bij de. Ik ben vergeten hoeveel vragen hoor, want na langate adring, na langate na omeyari terug. En terwijl ik vul de sandis in, mi bekis vragen abra make-up, dus sans sabe hoor mi bezig, dat mi ben make, dus eigenlijk gewoon tentamen. En toen mi ben making, die mi ba, dat Gado himself be corrigeer den papieren hè. En dat corrigeren van mi, dat mi ben mankeri 60 punten voor bet nap tap 10. Dan nou, dat mi eigenlijk dat ik fa, dat asor mi nou pemi roko slecht. En dat bede tak mi behoor mi bezig na make-up, want de sang abi pot de in one lange lace, hey, one lange lace, make-up, nagels, alla de so sandat toch? Dan nou dat mi shiwa bigi kruis tapapis dat mi doro tap wan 4. Mi tak boy. Maar dat here fa. Dan nou abi kita kan am tak me hoor mi se tung si bisa na nga de sandis mi hoor mi moro bisa na nga de something. En toen had ik zo mijn besita boy staan, dan mijn making. Dus na omwille is Gado etakang ama. Soms sta je er niet bij stil. Tak na asirat Gado want charigo. Dan toen mi bigi fir sari dan mi accept pardon, mi kri dan mi accept pardon. Mi tenta me ka vergeef me voor asan disi, toch?
En toen me akse me ka vergeef me, you know what, dus we me ko din gado yere. A gado sa we din na wan gado sa ap lobby. Bufuru lobby a gado dis abi. A gado dis ay soru lobby ma une bakray tak na lobay soru ta. Dadim aksi pado you know wan bribi. Mat de store wel enge corrigeer, ine shita e anu e corrigeer. Na gewoon is op like magic te wasane e verschijn like fa teluka apelan fu Moses voor de 10 geboden, like van een handschrift voor God be verschijnt op een stong toch? Precies zo een handschrift be verschijnt op een blaadje voor mij, een werk voor mij. Dan een piga fout sabe poti, dan een pot een biggie goed dape, dan misschien een handtekening pap tak a corrigeren mijn blaadje. A kleur bij de paars, goud, met glitters erin, zo, het had zo'n glans. Lord my God. Je kon zijn handtekening zien op mijn papier. En guess what? Ik kreeg een 10. Die weet ik toch. Ik kreeg het gado. Heb je dit true ido asan disi? En gelukkig adi dat ube op jeugddienst en we praten na de jongen, en we gaan naar gemeente toen. En alle de bede like, wow, garo do asan disi. Dus, die amma a lobby ma, chat me SD, die atakang ate mita me bribita gado takang ay abra asan disi. Maar toen me game me mening, dan mite tak, okay, look, me be kiswel wan drere ma afasan be shadre me be shen kon lek, me be hol me tung si bisa na nga desan. Maar me no be shitak ay, sa zijn verkeerd. Maar no dimit, maar me no tegi a lobby ma disi adring, me be tenye kon fan, okay, gado be sor me, ta me be hol me tung si bisa na nga asan dis en so. Dus toen atem tak ishi, ma i misi adring, gado wan story taki, asan dis ano wan bon sani, ano wan fi de gebruik thing. De umaf gado in a thing, a oude testament, je stak no wan thing, beng hoe de schrift na nga de sandis, omdat de sandis no boom. En toen me lukken van taki, wow, dus het was gewoon mindblowing. Vooral die ago in een verhaal voor Isabel, Lord. Het was gewoon mindblowing. Nou, dus daarom me want teka initiatief, a vrijmoedigheid voor actie alles maar pardon. En me hoop dat de wang sabi tek aanstoot sa a video door een make-up biggie aanstoot. Betek aanstoot, me hoop dat u vergeeft me. Ja toch? Oké. En ja. Okay. Bless you alla lobby wan. Toch me wan go aan change en tap op die story voor haar make-up. Want als ik het goed heb, is dat de meeste masai lukken nou naar zusters. Amen. En natuurlijk is dat stel je afvraagtig bon. Maar sana een probleem eigenlijk. En ik ben iemand. Ja, ik ben iemand. Tenminste kan aan mijn vrouw. Op een moment zijn ik kon begrijpen op die story eten, laat ik er gewoon met rust. Dus ik ben niet echt iemand zijn horen gaan dat vanaf vandaag moet je hiermee stoppen. Nee, ik ben niet zo. Samen tegen wel, met gado schrift openbaar, want dat is het beste. Smaka tegen om een soort zijn dat je moet dit niet doen, je moet dat niet doen. Maar op een moment zijn gado schrift openbaar naar jou, op die story dan is het mindblowing. Het is gelijk pakken dat je zelf kan sabi gelijk dat hey, is maar bij mij abra story die maar pas die gado contact met die gado openbaring na mi kosi dan mi konshi a ernstig abra op die story ja. En once aan mi belop tegen mijn vrouw vanaf het begin een relatie. Ja, oké, ben ik iemand aan salop aan make-up gedaan, maar zij is ook iemand in gelegenheden, in bepaalde dagen kan je bijvoorbeeld wat uitslag of wat concert of noem maar op, een speciale dienst, dan en maak een schrift op, extra. En wat de tof zijn is aan make-up en doen aan een lobby, want vooral de zusters, ik mee naar lobby. En maak dat je laat je ten tijd, en maak dat je laat je identiteit. Want op een gegeven moment je begint lukken of gears you want trust massa you know de. En identiteit na suma you de dat a real person na in you.
Dus hij make you last op je story dat lobby aan. En ik zie het vaak bij vrouwen dat bijvoorbeeld te pot de make-up op. Dan op een gegeven moment de vierde schrift extra mooi. Dat boy sana mi ben mooi zo. Hey, niet bebe sa taka zo mi ben mooi, etc. Maar je hebt full lobby je schrift persoonlijk like fijn zonder make-up. Amen. Je hebt lobby je schrift, je hebt accepteer je schrift zo, je hebt waardeer je schrift zo. Amen. Omdat op een moment zijn om je vierde schrift more comfortabel te aba make-up. Op dat moment dat you know the original more you the fake. En God don't make it original and one fakes man maar die niet originele God, om het zo te zeggen. Amen. Stay you fake in maar die een originele God, want alles aan God don't make it de origineel, de original. Dus ik wil jullie echt op het hart drukken van meneer dat komt stop doen, nogmaals, maar met God zelf dat kan gaan. Amen. Maar het is zo goed voor kan sap bepalen zijn voor kan sap dingen waarmee we zitten, dingen waarmee we trampen hebben. Omdat kan je bijvoorbeeld nooit in je app zoals je zet op en vaak gewoon kan je boy met mijn politiek op je. Dus ik ben vaak met mijn zusje ook. Dat zijn we veilig hoor. Op een gegeven moment zodra je een pot bepalen zijn, ik guess like aan een mooie sari eten. En bewust altijd kan je bijvoorbeeld tegen mijn vrouw bego uit. Bewust voor zijn biggie pot make-up of zo met biggie complimentering. Ik denk niet dat no, dit is nou alla eten. Het moet zet mezelf koyoshi. Dit is, it's just the beginning. Dit is nou alles aan eten. Je begrijpt het, it's just the begin. Maar ik ben lekker nadruk. Tapping, ik kan gewoon dat hey, mi lobby voor suma die you de, mi lobby a origineel voor you. Amen. Dus nanga dis mi want aki onderzoek ga de worden. Dan vooral we libing want te nono we do ome soort sani, we take ome soort sani, we take ome soort stijl voor a buitenland abra of voor dorosi kondre. Maar a beste one dat aki in de tenja so abi voor sukugado. Amen. Zuster Teresa, wat is uw vraag? Ja, dat is het zo een beetje. Dus lobuan me druk u alamala op het hart. Me kugo stuka atori voor a oma disi. Sowieso ik ga ook ermee beginnen. Dus atori voor de cara vrouw Itibel. Me kugo stuka atori disi. Na abede afro sabe ki de profete. En echt allemaal is op me ai. Ategi me ook toe dat naar de marine spirit. En inderdaad, een keertje zag ik had de zangdienst zijn. En die mensen die me hebben meegemaakt, weten hoe de Heer me gebruikt. Dus dat pagado ik gebruik me, dus maar dat maakt me mee. En toen, op de ina dienst, dan, ik ben begin a worship ete. Ik ben de tapa punt voor de big worship. En a Heer gemeente bij de in rep en roer. De monen openbaren zo, om de monen openbaar, en long, trouw, longa door zee. Dus ik ben stop a zangdienst, want het was bij de tumsi rommelig. Dat ding ga also dan met a garasana sabep sa tile mi wan fi sor mi sabep sa. En meestal tem abasani tem doro also is na direct me go do fi wa mi ske weri to. Aski e weri, a gistre van nou feti e feti. So, dus daar mi be go don, di mi go don. Dat also mi tak mi be kirap chin fu a vrouw, fu a queen van kust. En die mi kirap chin van queen van kust, abe de wan baby boy, wan mooi baby boy mi be kiring. En die mi kiring a queen van kust abet napu da abe lukumi in mi fesi. En ala de trawang da de bige wakai bwe dak moko ina kobo na nga ati bron terwijl hij lukumi so tak you ta dus na so wan fasai lukumi. Da ala de trawa sabe de sama na nga eng da de a queen be ko na nga e herlegre ina presi. De jongens, de meisjes, efi be shifa de meisjes we be weri shat. Dus de Afrikaanse film to de nele chat koto na nga topia de no weer cross na topia na nga chat koto de weri so. En toen de be waka ben ede de be gadoro si wa bigi groep ako na nga eher in ala edins meisjes
En de krosi daarbij weer toe. Isa bang, van de kara stof, a sakto tula stof, na fa asan dat e krosi be meki. En abe sexy, want soort minimaal leg je uit van abe sexy. Daarom, inderdaad, een beetje lukken bepaalde sma van de weri. Nou, dus dan mi kan je gelijk, mi kan je afvrouw dus in ding. Toch? Dus, ja, hoe me kugo stukken op die story die zie. Er is een vraag van Otnielle Pinas. Hoe staat het dan met die mensen die misschien gaan trouwen en een beetje anders uit willen zien? Is het dan verkeerd? Oké, er zijn tal van mogelijkheden. No? Sang bijvoorbeeld, je kan doen like vrouw. Omdat we hebben een heleboel dingen achterwege gelaten. Ding, sang voor aan natuur als het ware. Want, bijvoorbeeld, misschien gevallen Bappé, smastom, de visie, doe een gezichtbehandeling. Toch een natural gezichtbehandeling. En dat maakt dat, vlakka kok mopo na visie. Dus, alle mogelijkheden die we zal hebben die make-up en nagels doen. Vlechten, want een aantal mensen kijken en die met dezelfde vraag zitten. Oké, net als wat ik eerder zei, met gado openbaar, omdat het is moeilijk, we hebben het, ik zat ook ermee een tijdje, maar is de mevrouw tagaan mee over een historie en tak, isa mo lang ang midang historia, maar mi bribidak na aten gado fu omdat asan niet op een moment sang isref go onderzoek op historie lobby wan toch en gado sref takan want eigenlijk omesan de sawi edu verkeerd na inatenja omesan de pe kan je bijvoorbeeld hou aan bepaalde regels toch maar aan het eind van de rit je bent actie gado geeft je openbaar en dat gado eigenlijk ik wil u dienen mi wan volg de stap of you hoe moet ik het zeggen, de regels voor je, maar het is moeilijk omdat, leksa asuster dat ik doe, je trouw, dus ik begrijp het helemaal, je trouw, iwanshi, trafasi uit, iwanshi moro, nice, etc. Toch zodat ik kan kiezen van moro, betere fotoshoot, toch? Me begrijp op historie dat, maar laten we God echt vragen naar wijsheid, vooral in deze tijd, zodat we kan de amang na nga umang sa galuan de inatin ya so. Ja. Hoe abif me ka verschil uit, ja? Kijk, nou me de bezig na nga me ede wiri, mi kies ook ervoor voor natural, tapakabid dat. Mijn haar was niet zo lang, maar mi stak ay grow, ja toch? Me gebruik natuurlijke producten voor sana wiri. Mi ne promote business maar, want sorry was Dus, ja, bepaalde prijzen sa makaganga sa de bisa ng natuurlijke producten gi you skin you face if you a poisi di forgita a dama sa edu sa ewore bisa nga wan besta sopo nga scrub sa you ka cobre gi face fu verschoni face fu pot wa bepaalde glans ko tap you face ja toch dus sitting je kan het kijk het was een beetje moeilijk voor mij maar omdat ik weet hoe belangrijk het is sami go shidape Mishi ook dus maar sabe modo ga modo en de be focus modo tapa modo nang ala de soort standaard toch? Dus ik heb geen moeite ermee want mine last next in a grond tapo disi u kof ko do een bepaalde san food raigwe baka ala de san pa mo spend mi money buy podja ala mala o tanja mi masra bota kinasma sa ino be wa gebruiken na ook gebruiken de safi. Ik zie een mooie opmerking hier van zuster Janice. Eén ding wel, bepaalde sani imus die achtergelegenheid voor op je verstaan voor kan begrijpen bepaalde sani. En dat is helemaal zo. Dat is het, ja. Dus ik zei het eerder al, je wees doen nga om mijn vragen in het maar solis je bepaalde massa epoti op weg balen van omdat ik gelegenheid voor tak abrap historie, ja, we hebben jullie al op weg gezet, toch? En sa moest doen nou na voor die achteris voor gado gelegenheid, zodat inschrift kan openbaren na you fasi na een fasi, fa asap tak you begrijpen op historie dat om ik bekend na you. En one of the tough sani na dat je ook toe dat tijdens het aanbidden, toch?
uno man gi gado alasani omdat je denkt dat boei, dadelijk mi ko kreja dat mi mes mi hair make-up op, dadelijk mi bigi aanbegi microscope flaka na de soort sana. Het was een soort elite model. Yeah. Maar op een moment zijn je confess a aangezicht fugado, zijn je confess a troon fugado, moet je alles aan een kant zetten. Daarom, one of de belangrijkste aan toe, if je zegt dat je qua kerkie, probeer een beetje netjes aan te trekken. Toch? Met dat gaan de broeders zowel de zuster. Omdat we de usher tumsi voor broko. Yeah. Op een moment zijn kan je bijvoorbeeld in een soort moment dat je is fugado e grabi. Dat kan op chichat staan zij weer dat je haar life to go zo vup dat alles maar abif long grabi hori. Begrijp je dus? Dat nou op chintof tori ook toe lopen. Dus make u hori kan je vooral in de tenja in de laatste ting zou je elibi. Het is moeilijk maar ook ik maak het mee. Yeah. Ook me is doon nga bepaalde san dat boy van mij kan doen zo aan san van mij kan go so doro. Maar het is Gods geest sa e openbaar yo. De geest fugado sang ik wil a inzicht na nga wijsheid in natin ya. Omdat we libi na ting sang gado takine woord dat kijk wat ik kwam vlekkeloos gemeente. Yeah. Amen. Dus no gado de bezig e herstel e gemeente voor alle de pijn en verdriet, voor alle de sang ubetek abra voor afvijand, alle de levensstijl, alle de Yeah. praxerif en zo betek abra. Dus gado de bezig e vernieuw a gemeente voor een. Amen. Dus Samuel en Tijgo dat je geliefde. Mek vooral in natin, laten we extra lezen. Yeah. If je bij de ones maar zijn lop lezen, toch? Mek u bige lezen baka. Lisi vooral. Mek u bige begi baka, Yeah. vasten, Yeah. nachtwaken. Omdat we leven in een moeilijke tijd nu. Hard van Pe afvallen fugado de radeloos. Wallo maf gado de radeloos, sorry dat ik het zo moet zeggen. Wallo maf gado de radeloos van hey, waar naartoe sa doen nou met COVID, met alles. We zijn nu radeloos, Yeah. maar tapateng sa je bige suku gado fesi, tapateng sang je bige verdiepjes refing gado geliefde. Dan agis voor angst no matek abra in de Amen, libi. amen. Amen. Ik zal nog een paar vragen beantwoorden. Een zuster, ze schreef hier. Hoe laat je gaan van die dingen die tot zonde leiden? Yeah. En verder zegt ze, ik doe studie met een jongen van 11 en een meisje van 7. Wat is de beste manier om ze uit te leggen om de Heer te dienen? Ik ben van VWO en wil tenminste één ziel voor de Heer winnen, maar ben verlegen, niet bang, gewoon verlegen. Hoe wint iemand die niet vrij praat tot een ieder ziel voor de Heer? Oké, ik van bij dat ik bij mij hoop dat zo'n fasimigi ook toe Piki Kaba. Voor kort eerste vraag. De verleiding voor a tenja zo heb ik geliefde. Sowieso. A heb ik. Maar tapa moment sang je begeven de piusrefi in de sang voor gado. Tapa moment sang je bi suku gado je suku a krachtig voor hemel. Je bigi suku a natuurlijke kracht. En de natuurlijke kracht waan voor gado sang. A bovennatuurlijke kracht voor en sa stel je in staat voor man weerstaan de verleiding in Athena. Het is moeilijk, geloof me. Misref en maken bepaalde verleidingen mee ook tot aan mijn fasie. Alas maar en meke mee tap je fasie. Amen, maar als aan na geest voor gado moest je put op een moment sang je verdieping niet gado je zo gado dat gado me want die nu era maar het is moeilijk, help mij. En midden wa man a relatie sa mi abang gado midden eerlijk. En dan sa abi ook toe na gado suku voor de eerlijkheid na gado. If kan je bijvoorbeeld natuurlijk gado is je alasana sap alasani maar tapa moment sang je de eerlijke gaan gado dat gado eerlijk jaren mijn haatzuster X jaren zodra je mis je zuster X probleem mijn haating maar gado imi woord dat unomak haat trouwen unomak apuro kinu ati dus die mi a karakter me vergeef als man ja dat kan het me schenk me kan ervaar a goddelijke liefde voor je in mijn binnenste en geloof me gado odwen. Dus one of de belangrijkste maak je de eerlijk gewoon en open tegenover God. En vrouwtje die een tekst ja, zo waarmee zal de jongeling zijn paterijn bewaren. Als hij dat houdt naar uw woord. En sana a woord toe voor gado geliefde. En
Op een moment sang ik kon tot bekering toe. Je kiest ook toe een woord toe voor gado abra julibi. En het is belangrijk voor tang hoor een woord toe dus want een woord toe sa je kiesie. Atrama no kies dati. Amen. Dus tegen kon tot bekering. Ik kon dus maar kon pas tot bekering. Ik kies een woord toe voor gado. Toch? Dan je hebt voor horen woord dat om exact te zijn. Even kan je bijvoorbeeld ik kies een kari abra julibi dat hey. Gare sol me dat him sing of him dance of whatever. En op een gegeven moment die visje dat hey, meneer Bowandela passie dat ondanks het feit dat me sap op historie dat meneer Bowandela passie dat. Misschien kan ik gelijk gebruik maken van de gelegenheid. Dat als hem die Sammy vrouw kies had ik ook een droom gekregen die dag. Daarom de Avengers film zou wel lukken. De tof. Op precies van je de in zo'n soort verlaten gebied mee bij de. Like de Avengers in een buitenwereld als het ware. In zo'n precies mee bij bevinden. En alles was woest en ledig. En op een moment dat ube ap gewoon zo is op te kamperen toch. Dat je ap chitenti gewoon. En we ben de inwaf de tenti na gaan te trasma. En op een gegeven moment want toen zombies beko is dat de soort zombie seisje in film toch. Precies zo de beko en toen waf de boy bab dat hey de lau mij kon. Kugo kibri ala de sani fu. Kugo kibri ala de gudu fu. En te de man dat ik kon geliefde. Alla san alla san se abi aan rijkdom de kon roeven de kon teken. Amen. En Sami begrijpt na ngapi story ya na SD fos mi ko begrijp api story ja di mga mi froit aki. Nadaki te you de gwe na you have you talent to als het ware je de gwe na a rijkdom sangado gina you. Amen. If gado kari like one worshiper like bilang o gado kari you tapa moment sang i de gwe sonro fu me gebruik fu asan sagado kari fu du geliefde. Dat want dat je la sala rijkdom en te combati de yugwe to afeanti eko en hij roeft de pistori dat tekif ono. Dus jouw talent is jouw rijkdom. En de money zei je na aima a talent die je omdat dat talent view e opodoro gi fuka doro principe no boma doro. You talent can make it kon crossu be fugado. You talent can make it dat ilen was ma kon tot Christus. You talent can make it dat je opo a hemel zodat smaka ambegi samen na ngayon. Amen. Dus sami want tayo na nga pistori ja, maak gebruik van jouw talent. Maak gebruik van jouw roepen. If God be kari fu duwasan, no na atef God fu igo for di pisref moro. Amen. If you no sap a pistori etegi sa yo kari kong, suku God fesi. Ja, dus abra a pistori fu a talent. Fa ikasap ta gado kari fu du sowansan. Nou, it's simple. Je hebt geboren, terwijl je grokong, je hebt een sansa in loop toe. Papa las ma loop go om na ngasma, tras ma loop bediensma, je loop singi, je loop dansi, en trobi if na breakdance, je be dansi in na wereld, bika papa las ma na breakdance, tras ma na awasa, en trobi. So? Of je loop verzorgsma, je loopt zorgusma, toch? En meestal, terwijl we scoren, dat we studeren go in een richting dat. Maar, als dan dat na sangado kari fudu, ine kounu kondre, u ap oudjes inu mindri in een gemeente. U ap jongusma inu mindri, u ap wan herbigi groepsma. Kan je ilop gisma sani, u ap sma sano abe breed in een gemeente. Gebruik a talent dat. Eigenlijk in bigi wiro kon nga wang. Be uke soru takti gebruik wan talenti, da gade gi moro talenti. Dan aso de talente openbaar. Bepaalde sma, singi, terwijl na dansi dem dansi. Dus da je ziet aki wang verschillen kon tapa gebied dat. Bepaalde sma dansi terwijl na singi dem singi. Dus soms we doen asa gewoon omdat one day in a voorgrond. One day in a voorgrond. Maar dat anote dat no anode abodule fu roko gigado. Ano sma mushi sayedu na gado mushi sayedu. Ja toch? Ja,
mi be lees wan boek laatst voor ontdek a roeping voor you. De beschrijft dat voor facify kan ontdek a roeping voor gado abra you libi. One of the dat ki suku gado in begi. Amen. Im luku kan de bijvoorbeeld lekte idee in wan conversation, wan gesprek na wan lobby wan view. Toch? Afas fa je takan je na preso ook to ya bif takan gado. Amen. En wan trap punt dat ki lees je Bijbel. Suku ook toe in de teksten. Soms kan je bijvoorbeeld terwijl je leest a woord of God, je kon ook toe dat ontdekken van altijd maar ons aan te maken naar een koning David. Te me lees de verhaal veel eng. Ik doe ons aan naar mij of kan ik altijd rut stimuleer me moro voor kan begi te me lezen a verhaal voor eng. Amen, dus dat de one of de fasie ook toe. Atara wana dat ki arki na asting voor dat santa je. Amen. Dat de one belangrijk zijn. En voor arki asting voor asanta je in apwan relatie na asanta je. Amen. In abi wan close relationship. Pe inschrift eko openbaring na you. En soms akan we ook toe via wan brada via wan sisa commit na you. Amen. En een laatste punt na ja, heel kort. Een laatste punt dat je in lukugi bevestigingen. Amen. Terwijl je lukugi bevestigingen, dan kan je van mij taken eerder ba. Te was mategi was aan de lukutak. Moro lek dris mateng ma sem sanja yon. Moro lek fivis mateng ma sem sanja yon. En beetje bij beetje je kon ontdek a kari fugado abra jullie. Amen. Dus dat was het van mijn kant uit. We gaan ook toe even over het tapa een laatste vraag. Als zuster me rati aan zuster Traface voor zoeken kinderboekjes, kinderbijbel, omdat dat nou was ook toe sang bij motiveer me, omdat mima heb ook toe kinderboeken thuis, dat beetje de plaatjes ook toe voor Goliath, voor David, dus daar krijg je een betere beeldje op dat die zijn in de gelijk pakken die, dus zoek naar kinderbijbels. Zodat je kan praten ook toe naar de Chinese editie. En begi gado ook toe, a laatste vraag, begi gado ook toe, met gado puro a verlegenheid uit toe. Amen, omdat vrijmoedigheid naar a geest voor asanta je. Amen. Dus in ma de vrij voor tak abra gado, in ma de vrij, in ma firische vrij. En de apostelen ook toe op een gegeven moment, voor asanta je bekom. Fos asanta ye beko den de bede vrede ete de be sheng de be lukutak boy no a meester fugwe sum a masa bede uinex to hoop da wat gaan we nu doen? Fa we pak a situatie dis op baka. Maar tapa moment sa aye fugado be konta be liefde. De be dopu na asanta ye de be bigi tak trafasi de be bigi waka trafasi a her vrede be gwe uit den. Amen. A begwe. Dus suku agis dat hij voor vrijmoedigheid en na asanta je kan die agis dat zodat ik aan de vrij voetak abra a woord toevoegen. Amen. If me ma fuko arop in tapakabit bisi aksi gado fu dopu yu nga asanta ye want gado tak au we ma au sen eye pi makong dat na ayef gado aksi gado mek a dopu yu en asante se keldo gi alasma aksi gado meka dopu yu nga asanta ye wan aye fugado na enwa e overtuigu alasani ja toch en na enwa alasan sa we do na doro aye fugado dus aksi gado meka a dopu yu nga esanta ye nga krakti da isre po shi wa kenki bepaalde jongen wa etak mi beheer wa suster betak de dienen van de Heer, a dinif gado lijn nga wet en ze kan niet. En toen met de zuster, i aba santa ye van ino dopanga santa ye. Want a moment pe i dopu nga ayef gado be buko sorutak yo long ma ino weri. Yo wak de storwe ye waka pasif gado to ino weri stref constant. Yo wan militair abra awoto constant. Yo wan hori srebise ino wan sribi. Ino aprus ini yo wan broko gigado yo wan du omesani you wire ino aprus ini dus yaba sante ye fanodu aksi gado meka dopu yu nanga ayeye nanga fire
Dat is refo shitak yo wakana inapat. Sowieso a woord to ekonanga ayeye. Stuka a woord to dat ay konanga asante. Is het woord van God. Is a woord to fugado. Dana yef gado ete kabra. Daarom de tak. Geloof komt door het horen van het woord. Ja toch? Dus terwijl je jera woord to abribe steeg en na yef gado ete kabra. Amen. Ik zie nog een vraag hier. Hoe weet je dat je ready bent om naar de hemel te gaan? Ik zei het eerder al. Alles maar op een speciale roeping. Ja. Maar speciaal kari. En amoro tof vast voor zonde. Dat je mis het doel voor je. Amen. Want meestal worden gefocust op zonde naar pastele, pastele furu, pastele doe dit, doe dat. Dat zijn allemaal ook zonde. Dan maar one of de moro belangrijk vast voor zonde. Dat je mis het doel voor je. Adu na sangado kari voor doe. Pegado wan met je moest de. En op een moment ze in een bewandel a passie dat geliefde. Dat je kan mis het doel voor je. Dat kan met dat uit. In een doro hemel terecht. Dus het beste one dat je kon ontdekken akari voor de punten samen ben go eerder kaba. Dan jij bij voor bewandel a passie dat jij bij voor doro dat ik wist van een moeilijk dan ook maar moet dan hoor doro in a passie ja zo omdat in a passija mi ko feed karakter, in a passija mi ko sap gado moro boom, in a passija mi ko moro cross bay fu gado, amen. Dus tap een moment sang je bewandel a passief gado, je dan hoor na de Bijbelse principe, dan reden no de tak yo mis aboto, reden no de tak yo tana baka, amen. Dus daarmee wil ik ieder bemoedigen van, dan bewandel a passief sang gado kali. Yeah. Amen. En Lubiwan Lucas 10 vers 19. De is op die Jesus bezenden den disciple go prata evangelie. En die debe go, die debe kom baka debe konanga bigi briti, debe briti zodanig tak afianti en de betekent is dat ja sata be boy gigi den ome so san debe yagi de moon kurna smatapu de beshi a anuf gado. Essa gado tegi, sa Jesus tegi tak inom briti nomo takeru de sandisi. Ma in briti taki you neng de in a book of libi. Dus dat na a streven. You neng mus de in a book of libi. En fa you neka de in a book of libi. Na te je hoor de commanderi fu gado. Dat belangrijk. A heer dinif gado na hoor en commanderi. Zolang je hoort en commanderi vindt, dan is dat het al. Maar geloof me, je hebt de Heilige Geest nodig. Abba Sante je van nodig voor hoor gado en commanderi. Ja toch? Dus een story dat ik beantwoord aan vraag. Een beetje wat vraag voor een lobbysa. Als schrijf ik van je saptaki je go naar een juiste gemeente. Een vraag dat moet je die me kan beantwoord. Oké, dat de altijd een persoonlijk zijn voor een gemeente. Omdat middenwaans man nooit moet je dat moet uit de gemeente periode dat je nou boom of zang. Mimoro lobbyting gado e openbaar. Amen. Omdat zo lees ik dat tegen was aan team do zo lees maar als mij dan doe als hij sam go door. Maar op een moment zijn gado schrijf openbaring toch? Dan is er ook kiezen a juiste antwoord van na jamim de. Dus wat ik wil zeggen, heel kort, nadat je tegen een gemeente in Viris schrijft sowieso thuis. Ja, dat een gemeente naar je tweede of zo, dat in Viris schrijft thuis. In zoeken ook te voetballen, band die op naar de leiders, dus maar van gemeente, noem maar op. Toch? En op een moment zei je doe een story dat en solisi je bepaalde massa in een verstande bijna. Solisi je gerelijk dat boei als maar je naar bijna voor gemeente kent, solisi je kan dena asma say, toch? Dat één asma jumpo telkens. Maar soms als je ook te oude kofugado pegade dat no me abina gemeente a. Tik bang euro ko dapat tayo wa gemeente B. Dus dan beetje bij beetje gado servelen. Maar no go take a stap uit die eigen gewoon dat vanaf die day mino basuka gemeente dis moro. Omdat a gemeente jadi takis masani. Bogo een simpel voorbeeld. Een vrouw bij de ook toe sang bij jumpo van gemeente A naar B, van B naar C. Dus op een gegeven moment dat ik beland in een gemeente. Amen. En een vrouw die zie
Dat kon je naar gemeente, na lukt dat boy. Pastor, tiden na laatste die zei shimi na gemeente ja era mino kon ja moro omdat dat gemeente ja die takis masan die lukus masan dus mino ma kon in zo aan gemeente. Yeah. Na pastor taki oké mi begrijp Victoria era mi begrijp zij want taki maar alsjeblieft kon trawiki baka wan laatste lisi. Kon trawiki baka en kon nang wan grassi. Een glas dus. En toen na vrouw die zei lukt dat boy, samen is zo'n sorry. Nee, ago ingehoorzaamheid, ako na nga grassi dat atrawi ki sonde fena. A pastor tayo dat okay, same do. Lay watra ina grassi ja en sorbu taki noang dropu ne fado mo po uit a grassi. En a vrouw do a pistori ja lay a grassi fena nga watra. En a waka want to lezen minus a na sebi lezen of me lezen waka lonta gemeente. En a sorbu taka die echt geconcentreerd, a die echt gefocust op a grassi, ay waka beetje bij beetje, ay lukt dat, no een druppel no mag fado era, no een druppel no mag fado. En a pistori die skolde ka vrouw. En baka dat die akona pastor, baka na pastor dat a lucky fukan waka lonto a gemeente zonder een druppel fado mo po uit a grassi, ataki ja, mi do herboom. Nee, a pastor accept dat feit denk je dat ik op die story die kon lukken. Na tegen dat omdat me de echt gefocust. Het is smasan, taki smasan. So it. Ja, is na I betekent dat efu abeyere dat is maar bij takensani of takis masani of lukensani. Na tegen dat no of this dat me no beyere omdat me de gefocust op a grassi dat no wat er no mag vallen op mo uiting. Dus zo apasta tegen dat je a grassi in shilek Jezus. Tego iwan gemeente lobiwan. In de gefocust op Jezus. In de gefocust op wan libdisma. Omdat we zijn allemaal mensen ook kan pesten makandra, ook kan pijnig makandra. Maar op een moment zijn in de gefocust op Jezus, in de gefocust op je heeft God geliefde. Geloof me. In maar misa doel dat hij. Amen. Dus dat me wan bemoedigen ook toe dat hij. Tego gemeente, je bezoek wan gemeente. No go focus op libdisma. Want op is mi ben meken ook toe mee dat kan en mi ben gwa kerkie voor mek modo, mi ben gwa kerkie voor go do this of that. Dan je mis a doel geliefde, je mis a doel voor zij de gwa gemeente dan als het ware je lukt dat boy. A gemeente dis no boy era, a gemeente dis na zomaar me kon je mi nema leer next. Maar tapa moment zij bige focus op God. Dan je bereik a top. Dus wat ik wil zeggen dat ik focus op God en met die God geest dat je heeft God no tegen dat ik mopo uit a gemeente PD. Nok mo potanda petele gado gees openbaar want na gado schrift je go dini libisma. Amen. Ja. Weet je nog wat? Wat zou ik zeggen? Ja, op morgen vragen. Ik wil vragen dus. Ik kan stellen een vraag. Heb je nog iets? Maar op een laatste vraag ja. Want zuster taki Vira Tempo. Zuster Vira Tempo. En dat ik mijn vraag. Mijn vraag naar u toe is, denk je dat het verstandig is om naar iemand toe te stappen die jou onschuldig of terecht beschuldigd heeft, dat je zelf jouw leven kon verlaten, dus doodgaan, om hem of haar vergiffenis te vragen, ondanks jij niet schuldig bent? En dat ook toe morgen van want soms kan je juist die stappen gaan naar asma dan asma kan je aan vergeven mora kuluku tak oh na so na you be dosa all the tijd sami wangi lek piki da pa vraag jana daki oh ja dat ook nee oké nee maar dat heb ik niet gemaakt dus nog iets wat nee dus is het verstandig om naar de persoon toe te stappen dus die jou onschuldig of terecht beschuldigd heeft dat je zelf jouw lief. Oh, dus bijvoorbeeld als maar doen aan zijn ik heb al antwoord te geven dat ik oké, sa zuster jij bedoelt dat ik if kan je bijvoorbeeld was maar beschuldigd dat ik doe zo aan aan mij toch? Solisa kan je terecht, solisa kan je onterecht. Dus is het wel raadzaam voor stappen over naar zo'n asma voor tegen dat naar mij dwing, naar mij doen aan het werkelijk en zo toch? Sami want dat je dat ang belangrijk zijn omdat als je nou een tof historie, solisi je pijnig want trouwens toch? Maar op een moment zijn is stappen over voor als die vergiffenis toch? Dat kan consultaat asma hoor je at een vergeving moro of alukutak boy
Mo vergeef asma jaren, maar abanti sambe abang asma jamino. Uno aba sem banti moro. Want meestal je leert dat vergeven en vergeten. Situaties verschillen. Je hebt bepaalde aan zij doen asma. Zij of vier gewoon dat a enigste passie van kan ik een boena asma. Je na voor stappen gewoon asma toe en accent pardon. En sorry dat eerlijk, ik had dwaas gehandeld, mijn behandelwijs. Give me pardon. Maar je hebt wel andere gevallen, sang, schrijf je hebt go actie rechtstreeks pardon, fest gado. Tak gado eerlijk jaren. If me go naast maar, ja, libis ma fasi, bidu zo'n san na nga no, vergeef me moro. Dus geef me alsjeblieft pardon voor apistorie sami do jaso en je me taki en het vervolg apistorie dis ne vinden plaats moro. Dus ja, be looking to say, if je vier zwaar tapi atitaki m go naast ma, moet je gaan sowieso met de kracht van gebed, ja, be go en actie gado ook to be wijsheid, dat is er op een geleid, of hoe kan do apistorie dat. Dus het is de omen bij a drain sam kisito, de omen bij a stref sani sa asma dis actie, fiera tempo to, de omen bij asan sa bepsana ngami to. So dus je vier zodanig pijn dat in oma vergifas ma, we see one stref ma, a bit of a say heavy. Eerlijk die mi go dat peto, asan sa mi shitak ba, omdat kijk nou, de enkele ook toe in a bijbel dat in vergeef, want na atori fu amang na tussen tumang awaf de mang ben pai atramang terwijl atramang ben pai akonu na to dan agona akonu da te akonu ta akonu mino man pai ere horrika no pasensi na ngami te fenamoni da ka rika ni af akonu ta okay problem no de ikasete so langay de sofara to da amano ko po dape da alwa oso na nga blade sab na nga briti ati da terwela da pasega oso da amitua tramang di muspaye ook tu da atega mana tak he da kisa mane krak tak in bigi pay mi moni mino wan yere next andas bo suroto ala de so na bigi badre hamang en terwela du asandat da watras ma di be shi safe ma da tak abegona kunu go aksi chiso ting da no da asma dat gona ko na takonu so asma di be ye pinet net go lukay mektro banga asma da pe wan amandati abewan og tak atramang di be muspayeng ate tak motek ala de smafiu ala de family fi lek misla ku de roko gim telek de ipayamoni dis to ma akonu no be do asandat na nga datun da akonu ati bronda sen kareng da de go teke da de chare go fesa ko na ko ite tak sere me ki du so wasam bika di ko aksi mimi hor pasensi na ngayu ma sere me ino mang hor pasensi na nga atramang yuna wan slechte mens da a senego na a sel mek de stroting da te tak ye tanja teleki pay ala stoko prosensi and that is it in she a sel like hell a momente igwa Jesus, igwa gado, wan ala libisma e sondu en we peinig gado, sondro fi abendor ye peinig gado na nga yu mentalite, onda beboke soruta agado dis na wa samta gado ano lop sondu, ano mok sanga sondu. Wan na tu parte de yabi gado na nga satan, sondu e falo onder satan, en gado ne mok sanga satan. Da we sondu we dotusking, tu ba dotusking da we gone gado gim pardon. Kande ile idu bepaalde sani, want je sondu na nga bigi sondu no de. Sondu na sondu. Da igo da je akse gado gim pardon. Ay vergeef je, maar zij mekte you sa of you brada dunga san na nga you do no ma ge pardon. Da say wani fa dunga you, au tegi tak ina was slechte mens, eerlijk, digi po ma pot mi ina, char mi go ina troonzaal. Jezus no akse mi tak fa beside do. Lobi wang. Ay, ya, give me, sa mi fi, apis dat mi no take, ma mi fir wan dipi sheng koko. Mi fir sheng, onda mi sa fa mi be, behandelen din be da grond tapu, mi be take up, Jesus. Mi, ala de san dat be ko op baka, mi fir wan bigi sheng, ma mi no be man tak next moro, wan atakik ba, atakyak ba. You see? Dus, je actie gado pardon da ino mangi wasa of wan brada fi vergevenis wan sansa do na ngayu na dat api story di se soru dus anaptro bisa asma do na ngayu elak if of you do wasan na nga of e do wasan na ngayu ya bif sluit vrede
En fa im sluit vrede. Ja bif gona asma. Mis na asma pijn na kuyu to. Soms asma is zona ngasa anu sa fam kona yu. Go for lus asma. Go takang asma so ita u bep sa so asan yere ma. If je puur pijn. Kijk, soms to je pijn nog asma Kade soso do wa wortu itaki i pijn nog asma. Maar aben door tak i pijn nog asma. To? Da ada handful sa you doen nga asma behandel you. Dus go dai bigi aksi asma tak ma sami do verkeerd. Dus je tak abante zou bij abi ano demor of bijvoorbeeld i pijn nog me. Heb ik je ook gepijnigd, give pardon, dan moet je ook to give me pardon, me pus sluit vrede. En dat na asani da ala tuma elibi vrij, we libi in a vrede, a happiness. Ha, as je het vast kom baka, a bante bouw baka, ja toch? Dus laten we erop letten. Dan like van mi lobby brada, kroot van taki na mi lobby sisa Biana. Ja bif aksi gado gi a juiste ting. Ja bif aksi gado gi wijsheid inzicht omdat gado wants a fa ikan doet op a juiste fasie. Amen. Ja. Uchare konso, maar sowieso is het niet makkelijk. Geloof me. Ja, is niet Want gemakkelijk. kan het maar misref akan klop na mijn vis door dat zoals maar doen als aan mijn pijn aan moeilijk voor vergeef, maar we hebben God nodig in deze tijd. Meer dan ooit we hebben van nodig in attentie. Omdat na iemand kan doen de juiste adviezen, dat iemand kan doen adekati voor kan vergeef als maar voor kan laten los. Amen. Want voor onszelf af unoman doen. Voor onszelf af unoman vergeef, want voor onszelf af unoman laten los. Ade a geest voor God sang kan give a karakter dat voor do a story disi lobang. Amen. Dus samuan tego na daki make u vergeef hoe moeilijk het ook dan is. Want Jezus brengt vergeef unu. Amen. Omdat Jezus no be luku want tap libisma fasi tap libisma niveau maar abe go moro tapa yeye fasi. Amen. Abe luku go in a toekomst tak if me no vergeef des man ja me no man Doro tapa posisi sa mi wan doro. If me no vergeef des man disi mi no man do sa gado kar mi fudu. Jesus be kontap apen dati. Amen. Ondanks Jesus be ap ala rede want eerlijk if mi be dit tapa kruis botak gado kira la des man disi era. Figa la de puro. Like wat bravo tak figi pu. Ibang toch? Dat zou ik doen maar Jesus be lukut op boven natuurlijk vast. Be lukut op je vast. Amen. Dus dat me want hij dat me kon luku moro na sawi eshi. Maar me kon luku ina je. Omdat hij luku ina je dat staat me no up to worstel na vlees en bloed maar me up to worstel na je sani. Na de makti fu dungro. Amen. Dus tapa moment ja so je koshitaki te focus geestelijk vast je luku dat Asa is na chintori maar wis van moeilijk maar ade agis fu gado san egia karakter om het los te laten. Amen. Ik denk dat we aan het eind zijn gekomen van deze live video. Weet dat alles maar tangi voeding, participatie. Alles maar zijn stelvraag, zijn kom, share, alles aan. We bedanken jullie van deze plaats uit en zo de Heer wilt. We komen naar die live baka. We zoeken voor de frequent, want in attentie is moeilijk even voor kan bezoek samenkomsten, maar we hebben taal van mogelijkheden zou we kan brengen. Amen. Dus dankzij de technologie we kan gebruiken ook tot dat we een positief fasie. Amen. Heb u nog wat te zeggen? Nou, ik heb niets meer om te zeggen. Maar ja, we verwachten morgen voor de video dus. En ja, het komt zeker goed. Ja, we kunnen gado in je na ngatru. Ja toch? Gado karu ye sma, ano karu skipasisma. Dus me kon libi ina ye, waka ina ye. Natuurlijk ga je niet overgeestelijk doen. Ja toch? Maar tayo abra de san voor gado da in bekijking na ini ayeye. Ja toch? Dus ja, may God bless you. Dan sama blessing neti. No fredef sribi, want na omes matin ta fabi mi fredef sribi, mi no be man sribi. Nee. Dat was niet de bedoeling. Dat was niet de bedoeling. Isabi, mi leri voor een pastor, no apostel, tak asondu echar freeze. Ja toch? Freeze, ek mo po fu asondu, na asondu echaring.
Afei taki freda, taki sondu de dape, meke bona nga gado. So langa je fira freeze, go in die camera, go tapi kini, actie gado pardon. Gado de altijd open, ade altijd vrij, ade altijd bereikbaar, beschikbaar. Actie pardon, tak gado gim pardon. Is dat alle desan say bedu? Karala desan na de name, unmasked desan, gado mi bedu so, gim pardon. Kecha sayu na yuwa de dapes mane yeres mane shi na yunanga eng aksi paro tig bada yo kanti dong sikar yo strip shiti So lazy te priki mai te dak lobi wan wo eida kete 2 minutes da 2 minutes da pege so an na heel afnu ma sami wan te yu da daki echt tot slot nu want to ka batterij low batterij sleep maar telefoon goed sami wan te yu na daki tapa moment want ik had het ook persoonlijk meegemaakt. Tapa moment zei je veel dat je fire. Tapa moment zei je veel dat ik me pijnig gado me beledig gado me do. Sami no bem do. Juist want libis maar van nature waba houden gewoon dat we long with gado. Amen. Dat na sa Adam na Eva bedoelt dat hey. O sondu dus sondu et ja vredelijk van mevrouw take. Dus op een gegeven moment je vindt dat ik me normaal in de buurt voor gado. Maar die Jezus kon akon broko abanti dat vrede. Amen. Akon broko akorde sabe tapu unu teson. Klopt. Unu na agado. Amen. Agarde dus, we pretty eh. Tapa moment dat ze agarde pretty, dan word ik toegang de die alasma. Het maakt niet uit wie je bent en je maakt uit sabe de je verleden om eens maar je kiri of whatever. Er is toegang. Fukango met gado. Dus tapa moment ze dat je fire geliefde. Note ko ang houden sa je trek Yusref mopo fu a presentif gado. Want ik mopo uit a presentif gado na dape afianti wani. Want ondro afri fu gado daar ben je gekofferd. Amen. In a presentif gado afianti no ma kon dape. Dus door sondu sa ai wan fu do na fu puri dus fu a presentif gado. En ik mopo dape dan ben je als het ware kofferless in een koffer moro, in een bescherming moro. Amen. En dat is aan voor vernietig je. Dus dat want tegen je dat je tisap dat je zonde, je fout, je pijnig gado, no longer maar kon cross bij gado. Amen. Ja. Omdat gado na wasaf ati gado, en wacht alla moment, alla seconde dat ote a umap chief mi oko, ote a mam chief mi oko, gado e wakti geliefde, met kan was man no. Gado e wakti you. If you beter go 2 kilometer afstand voor gado, kon cross bij baka voor gado. Amen, want God heeft u nodig. Dan mo opo, zodat een vrouw kan zien. Ik doe een zondagsgebed. Oké, een zondagsgebed. We hebben 3% hoor, dus ik weet niet of ik ga doen, hey 2%, we gaan een snelle zondagsgebed doen. Het telefoon ook hier, we willen niet zo beëindigen, gewoon beëindigen netjes. Als zing je, ben je zeker. Ga je snelle zondagsgebed doen. Oké. Masra Jezus, je me zeg hiervoor, de zeg mina. Amen. Tak alasansa ay taki. Amen. Tak Masra Jezus. Masra Jezus. Midewa son dusuma. Midewa son dusma. En daarom me confess je aangezicht. En daarom me confess je aangezicht. Me aksi you. Me aksi you. Forgive me pardon. Forgive me pardon. Voor alla mi sondu. Voor alla mi sondu. Voor alla momenti. Voor alla momenti. Sami be pijnig you. Sami be pijnig you. Voor alla momenti. Voor alla momenti. Sami be tekwa afstand voor you. Sami be tekwa afstand voor me aksi voor pardon. Me aksi voor pardon. Kom in me ati Jezus. Kom in me ati Jezus. En ta in me ati Jezus. En ta in me ati Jezus. En me beloof you. En me beloof you. Tak mi satan dini you. Tak mi satan dini you. Mi heel libilanga. Mi heel libilanga. Gado give me that krafti. Gado give me that krafti. Fu ma hordoro. Fu ma hordoro. Wins fa aitranga. Wins fa aitranga. Give me krafti. Give me krafti. Bika mi wan kon cross bay for Bika mi you. wan kon cross bay. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. When we all When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we will sing and shout victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be.
will sing and shout victory. When we all see Jesus, we will sing and shout victory. God zegen iedereen. Be Fijne blessed. avond. Bless you, bless you, bless you.